Financieel wie het werkelijk een poer best weekend voor SC Heerenveen. Maar sportief sjoen is het alle hens aan dek. Nou, het verlies in Vitesse. En Fortuna Sittard, dat drukt Cambuur nog wat jipper in de zwargen. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de podcast van Omroep Friesland. Dit is Van Amersfoort! Ja! Lekkere goal, Pelle van Amersfoort! Van Kamer de voorzet dan! Ja! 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 Pas op! Nee, oh jongens! Het is Manhoef! Het is Manhoef! Het is in je treien! Wanneer de kaart jouwt hij echt nog en hij jouwt de penalty aan Cambuur. Dan jouwt hij de penalty inderdaad aan Fortuna Sittard. Dit is de omgekeerde vraag. Yilmaz achter de bal, Robin Ruiter op de line en de bal die gaat erin. Ja, natuurlijk gaat hij erin. En dan is het 2-1 voor Fortuna Sittard en dan wordt daar het feest viert. De treurnis op de bank van Cambuur te zien. En de heren zitten er weer klaar voor. Geert van Thun, Ander Faber en uw speciale gast Wim Anker. Welkom. Voormalige advocaat, jurist, meesterpleiter, rietsman, maar tegenwoordig ambassadeur van SC Heerenveen. Wat doe je dan, correct? Wij hebben een protte contact met Heerenveen en toen hebben we ontziekje geweest van wat zou nou voor mijn broer en mij wat geschikt was om te doen. Want we willen net een officiële functie hebben. Waarom net eigenlijk? Nou, we zijn Johan 60 en wij denken dat oren dat heel goed kennen. Ja, maar zo kijk, voor de uitzending zei je nog van ik viel me als een jong kerel. Ja, maar dat kan gewoon een ander onderwerp. Dat wie privé. Toen zie ik er nog net bij, maar ik zal net opvegen. Nee, oké, sorry. We zullen het net door relaties hebben. Nee, oké. Maar ja, toen wij willen wel graag verbinding wijzen tussen aan de ene kant de club en aan de andere kant de supporters en de club en de sponsoren. En toen hebben we een plantje ontwikkeld en dat hebben ze neemt de Anker en Anker Tour. En toen ben wij Friesland Trogong, 6 keer, Noord, Oost, Zuidwest, Midden. En dan steeds sponsoren uitnodigen die Heerenveen al had. En straks 4 keer, hè? Noord, Oost, Zuidwest, Midden. Het 2 keer Midden. Het 2 keer Midden. Ja. En die mochten dan alle jaar 3 of 4 kameraden, collega-ondernemers meenemen. En nou, we hebben in Café de Hossebos West in de Westerrijn en Pieter Poot in de Blessen. We hebben Bolzwart, de Groene Weide Westen. Oeral volle zalen. En dan hoop je dus dat er nieuwe sponsoren komen. En dat jaren voor een paar weken hoe het resultaat is. Maar in elk geval wie het voor de sfeer. Geweldig. Ja, het is een goede sfeer, maar het moet ook wat opsmieten natuurlijk. Het moet wat opzien. Maar we hebben er altijd een paneldiscussie bij. En dat ziet elke keer Ferry de Haan bij. Heb ik heel goed contact met Jan en Jan Mulder hebben we 2 keer uitgenodigd. De good old. De good old, Jan ja, Mulder. en Evert de Napel een keer. En we hebben prachtige jongen. Ja. Dus wij willen gewoon wat meer voor de club doen. Kijk eens aan. Nou, we zullen eraan staan Griff meer hoe ze commenteren witten. Geert, nou ja, laat ik zeggen, Sa krijgt een strafskop en Sa krijgt een net uit de chinstander. Ja, zo denk je maar, Tjierman verder de kin strafschop erin knallen en dan is het 2-0, is het in de pakken, dan pak je 6 punten, nu 12 wedstrijden. En dan ben je dus echt een spekkeeper en binnen een paar minuten draait het werkelijk alle kanten om. Het is bizar, ik hier dit nog nooit meemaken. Nee. Dat heeft ook een keer meemaken. Ik heb het een keer meemaken bij Heerenveen. Ja. Heerenveen in de Gelderdoom, Action Vitesse. Vitesse Heerenveen. Martin Eudegaard scoorde doel de 2-0 voor Vitesse. En ja, het hele dak hier uitzien, of het hele publiek hier uitzien dak. Ja. En vervolgens wie er een overtreding constateert ten opzichte van Pelle van Amersfoort. En de 2-0 van Vitesse ging net terug van Eudegaard. Maar Heerenveen kreeg een penalty, die ging erin. Net als bij Sam Lammers, kijk me nog heugen. Eindstoon in je ningen. Ja, Sam Lammers wil ik het aansnik nog wel even hoor. Maar ja, maar het is, ik dacht het is uniek, maar het is dus het is net uniek. Nee, het is net wel uniek. Maar het wie voor mij de eerste keer en het is echt, ja, hoe zal ik dat nou zeggen? Een wonderbaarlijke ervaring om te ontdekken hoe de stemming in zo'n stadion van heeg euforisch, nou, licht depressief, zal ik maar zeggen, omslacht in een klap van die VAR. Dat is het weer bizar eigenlijk. Het is echt heel bizar. Ja. Nou ja, goed. Wat in elk geval echt bizar wie misschien wel dat Heerenveen 12 miljoen, of ja, 12 miljoen plus eigenlijk kregen het voor Amin Sarr. Ja, hij gaat nou naar Olympique Lyon. Zeggen jullie dat omkomen?
Totaal net. Nee. Ik vind het ontzettend jammer, want je mist aan de hele as. Op een groot deel van de as. Je bent je oranje keeper voorlopig kwijt. Je bent de rots in de branding, Sven van Beek, die we vreselijk mist sneun. Trots zijn karakter, zijn inzet, zijn meedogenloosheid. En dan mis ik nog je spits. Nou ja, dan moet je wel op zoek naar je vervangers. Want anders krijgt het vind het nog dreig. Ja, nou ja, zullen we het eigenlijk even vragen? Want als het goed is, hing het nou Ferry de Haan aan de lijn. Dag Ferry. Goeiedag. Goeiedag. Ja, jullie zijn de spits kwijt. De vraag komt nu ook al van Wim Anker. Wat gaan jullie met die 12 miljoen doen? Nou ja, die gaan we hopelijk op een verantwoorde wijze investeren in goede spelers. Ja, Binnen een 1,5 dag? Nou, dat zal niet in totaliteit gaan gebeuren. Maar we moeten kijken of we de plek die vrijgevallen is, of we daar invulling aan kunnen geven. Ja, want de naam die dan wordt genoemd is Daniel Klasbak. Toch? De 19-jarige spits van Viking. Carlos Bak. Carlos Bak, oh sorry. Ja, het is waarschijnlijk een Klasbak, maar hij heet Carlos Bak. Oké, maar zijn jullie daarmee in gesprek? Daar zijn we wel naar aan het kijken. Maar het is niet vanzelfsprekend dat dat allemaal gebeurt. Omdat, ook in Scandinavië lezen ze de kranten. En dan weet je wat er aan de andere kant van de wereld gebeurt. Dan gaan de prijzen ook omhoog. Ja, precies. Ja, maar is dat wel een reële optie, deze Carlos Bak? De Klasbak? Ja hoor, dat kan een optie zijn. Maar zover is het helaas nog niet. Nee, wat is dat voor jongen eigenlijk? Nou, dat is echt wel een high potential. Dat is een jonge jongen die absoluut in het moderne voetbal past. Met een hele hoge intensiteit, fysieke voorwaarden en ook snelheid ondanks zijn lengte. En daar verwachten we voor de toekomst een enorme groei. Ja, en dan een beetje de vorige keer zei je over Amin Sarr. Dat moet een cash cow worden. High potential, dan denk ik weer aan iemand kopen voor een aantal miljoenen en dan weer verkopen voor nog meer dus. Nou ja, dat proberen we bij heel veel spelers voor elkaar te krijgen. En dat zal zeker niet bij iedereen lukken, maar dat moet in dit geval ook wel de gedachtegang zijn. Ja. Hoe serieus is Sarawi in beeld? De man die eigenlijk al 2 transferwindows de Friese media in ieder geval beheerst. Want er was nog een club uit Friesland die er achter hem aan zat. Nou, dat is een jongen die al 2 jaar ook op de lijst bij ons staat. Maar die club die hanteert op dit moment ook wel een prijs waar wij niet aan gaan voldoen. Oké. Nou maakt de heer Anker hier aan tafel zich nogal wat zorgen over de vraag: gaan jullie dit in 1,5 dag wel redden? Hij begint er ook wat tobberig uit te zien. En dan, ik ken hem al wat langer. Dan wil ik dat toch, dat kan ik slecht tegen. Ja. Ik zie liever zijn stralende lach. Kun je hem een beetje geruststellen? Nou, dat hebben we natuurlijk al gedaan, omdat zijn favoriete Jay Nunnally aangetrokken is. Dus, fantastische actie. Ja. Juist, precies. Okay. Op advies van. Was ik heel blij mee. Ja, kijk, we weten wat we willen. Alleen, we gaan geen gekke dingen doen. Dus we gaan niet bovenmatig betalen. Dat zullen we zeker niet doen. Ja, maar die Anker die heeft voor werkelijk tonnen aan sponsors bij jullie binnengebracht. Ja, en Ferry, we hebben elkaar de laatste tijd veel ontmoet. En toen hebben we jou, mijn broer en ik, ook veel tips gegeven. Daar was je altijd wel blij mee, geloof ik, hè? Ja, dat waren hele bruikbare tips zelfs. Want Nunnally, daar doen we nu nog steeds ons voordeel mee. Ja, want kijk, ik wou nog een stapje verder gaan, ongevraagd. Ik wou de oude voorhoede van Willem II weer herstellen. Links Keulert, die hebben we al. Rechts Nunnally, waren fenomenaal. En je had toen die fantastische spits Frans Sol. Die is een beetje aan doodbloeden, zit bij Malaga. Kun je morgen nog halen, denk ik. En dan heb je die fantastische voorhoede van een jaar of 5 geleden heb je weer terug. Ja. En Hans en ik hebben ook nog genoemd Locadia, die verpietert in Iran. Ook een mogelijk. En Sam Lammers hebben we gezegd. Die is bij zijn 4e huurclub, geloof ik, bezig. Die verpietert ook? Zitten we in Sampdoria. Ja. Fenomenale spits. En we hadden er nog een, die Luca van Ajax. Een jongen, veelbelovende jongen. Krijgt totaal geen kans bij Ajax. Wil zich laten zien. Dat kun je ook morgen halen. Het zijn maar wat tips, hoor. En wij willen ook wel een beetje meebetalen, Hans en ik. Want we hebben AOW en... Dat is royaal in Nederland. Ja. Dus, kan je hier wat mee, Ferry? Kun je er iets mee, Ferry? We nemen ze te hard. Nou ja, kijk, Sam Lammers is denk ik niet mogelijk. Want die heeft al aardig wat clubs dit seizoen achter zijn naam staan. Ja. Dus dat is best lastig. Sampdoria. Nou ja, bij Ajax is de situatie dusdanig dat daar iedereen weer voor zijn kans gaat. Dus, want er staat een nieuwe trainer en dan gaat iedereen
gaat ermee. Nou, Locadia lijkt me niet heel reëel op dit moment. Ik denk dat dat ook een te groot risico is. Frans Sol? Frans Sol Spanjaard was ik verschrikkelijk van onder de indruk in die Willem II-tijd. En dan heeft hij zijn eigen vleugelspelers weer. Dan hebben we de mooiste voorhoede van Nederland. Maar het is maar een tip. Nee, maar goed. Kijk, we hebben de vleugelspelers. En we hebben ook wel een spits een huidige spits die goed met vleugelspelers overweg kan. Daar gaan we ook nog vanuit. Dus, Maar goed, we zijn druk. En we willen absoluut wat toe gaan voegen. Maar wel tegen de voorwaarden waar wij aan kunnen en willen voldoen. Ja, maar het is denk ik wel, of het wordt of Klasbak of het wordt Sarawi. Hè? Het is of en niet en. Nee, niet zoals het er nu voor staat. Dat klopt. Nee, oké. Trouwens, want over Sar gesproken. Hebben jullie nog overwegen om hem niet te laten starten tegen Vitesse? Want het is ook wel een risico, toch? Als de jongen een doodschop krijgt, gaat het hele feest niet door. Ja, dat kan. Maar dat is voor ons geen issue geweest. Dat was juist een van de voorwaarden. Achteraf heeft het niet geholpen. Maar dat was wel een voorwaarde. Oké. Dat hij zou spelen. Maar neem je dan niet een risico? Het is net van, ja, ik wil graag een Ferrari, maar toch eerst even een proefritje. Ja, dat kan. Maar we hadden hem ook wel even heel snel verzekerd. Dus... Oh, dat wel. Nou ja, dat is wel handig toch, als het gaat om 12 miljoen. Ja, een Ferrari-verzekeraar. Ja. Dat doe je dan ook, hè? Dan nog even heel kort. Milan van Ewijk wordt nog steeds in verband gebracht met Sporting Portugal, PSV. Hoe concreet is dat? Gaat hij nog weg? Nee en nee. Omdat er tot op de dag van nu niemand geweest is bij mij. Oké. Nou, Andries Noppert ook nog steeds rustig? Ook nog steeds, dus daar gaat ook niks meer gebeuren. Nee, en dat is ook bekend. hij is nou geblesseerd. Nou ja, dus. goed. En morgen is de laatste dag van de transferperiode. Worden het dan überhaupt nog drukke dagen voor jou, Ferry? Of is het eigenlijk nog wel een beetje rustig? Nee. Het zal wel druk worden, omdat we echt wel in ieder geval een aanvaller erbij willen hebben. Oké, hartstikke. Hoe staat het met Jeffrey Bruma? Is die laatste keuring geweest? Nog niet, maar we hopen dat dat op korte termijn duidelijkheid geeft. En daar zijn we positief over. Dus. Hartstikke mooi. Nou, Ferry, dankjewel dat je even tijd had. En Kees Rosemond, die loopt nog steeds de Polonaise, denk ik, of niet? Nee. Daar is hij al te Die is oud gestopt? voor, dus dat doet hij niet. Dat doet hij niet meer. Oké, nou, in ieder geval, dankjewel dat je even aan de telefoon was. Is goed, oké. Oké, hartstikke mooi. Hoi. Hoe Frans Sol, die meneer Anker, waarom onbevol? Dat kan ik me heel goed voorstellen. Ik vond het ook een heel goede spits. Cambuur had ik maar hem door aan de West. Maar hij woer 4 ton netto in het IH. We doet in jou het zijn, nou, dan is het voor u een beetje te duur. Ja, dus ik weet net hoe goed jouw AOW dat kan de is. Heerenveen wel betalen. Maar die hebben wij nou op een plank lezen. Nou, Ja, je moet er net die 12 miljoen gruttendeels in de organisatie gooien en in de exploitatie. Je moet praat namens het publiek. Het publiek wil maar één ding, dat we die tweede helft van het seizoen maar een sterk team spelen en spektakel bieden. Ja. En daarom moet er direct een klasbak staan en dat is Frans Sol. Ja. En dat hij dan 4 ton hebben, dan zou ik zeggen van, nou ja, het zij zo. Dan krijg je die. Ja, het moet wel een beetje in het salarishuis passen, zodat dat zo mooi is. Een geweldige voetballer. Ja, nou goed, ja, het is wel grappig, want jou zit hier nou in de studio, hier in de podcast. Ik bel jou Vlienwieken. Ja. Tiertje te midje. Een mooi moment. Een mooi moment, want Heerenveen hier moest daarna nog voetballen in Fortuna Sittard. En jou zei en gewoon van, ja, ik kom graag. Ja, dat weet ik nog. Ik hier heel gauw reactie van jou. Ik moet de Champions League hebben, want het rond aan alle kanten mooi. En even letter, om Fortuna te citeren, als je de vrouw er weer oorzuit, dan verlies je van Fortuna aan een draak van een wedstrijd. En Vitesse, we kwamen gewoon te kwad, hè? Ja, en dus, hoe shot de vrouw er nou uit dan? Nou, we moeten oppassen, want we moeten nou naar Utrecht uit. Dan heb je avondje nakker nog tussen terug, voor 16.000 man. En dan krijg je Feyenoord thuis. Dus je hebt een vervelende reeks. En je moet wel, ik heb altijd gedacht, we willen 6e, maar Sparta verrast enorm. Maar zonder actie moet je natuurlijk wel willen. Ja, zonder mensen willen. Ja. Maar dan... Alle hens aan dek, zei Kees van Wonderen soort. Ja, ik heb altijd een paar stellingen. En die heb ik nou ook weer. Van je hebt alle jaren een paar stellingen. Hij is fijn. Je kan er kwart op antwoordje en dan kunnen we er altijd op weer rondkomen. De eerste is, die hebben we eigenlijk al een beetje behandelen. Maar die is voor daar, het is ook een beetje informele sfeer. Hè? Je bent natuurlijk altijd heel formeel te wezen. Maar zullen we praten met elkaar te tutoyeren? Is dat akkoord? Ja. Ik zeg altijd gewoon meneer Rankertje Wim. Ja? En ik zeg... Je hebt trouwens net veranderd, want anders is gewoon een stuk jonger. Dat is wel mooi. Ja. En ik noem hem Geert van T, want zo kennen we hem op kantoor. De eerste stelling... terzijde hoor. De eerste stelling is van Wim. Ja, Ferry de Haan is een prima technisch manager, maar de komst van Tjay Nunnally komt echt uit mijn koker. Nee, dat is...
de sfeer onzet. Ja of nee? Nee dus. Nee, Nou, nee. nee, ik kies straks even om. Oh. Nee, Aasten, ja. Ja, het is ja, wat orenspel. ik ben net zo van... Nee, het ben wat orenspelregels in de jeugdzeel, maar... Ik moet even wennen, ja. is nog net heel begonnen, dat vervelend. komt. Heel vervelend. Ja of nee? Andor. Nee. Het is volstrekt logisch dat Cambuur Ben Rienstra contacteert het. Ze hebben immers nog net zo volle middenvelders. Dit zijn 2 stellingen niet hier. Nee, het is volstrekt logisch dat Cambuur Ben Rienstra contacteert het. Ja of nee? Ja. Ja? Oké. Geert, FC Grains had nog een volle grote probleem als Cambuur. Absoluut. Wim, eind zou ik een hele goede directeur wezen van Heerenveen. Nee. Nee. Oké. Nee. Andor, Amin Sarr, is die 12 miljoen absoluut wurg? Voor Lyon net, maar voor Heerenveen wel. Ja of nee? Ja, dus. Nee. Nee. Ingewikkelde stellingen heb ik altijd. Ik schil Geert van Thun, Ja, Geert ja, van Thun, wel altijd als wat Cambuur goal het getter Björn Johnson helpt, dan zag ik het eigenlijk wel weer zitten. Nou, dat staat nog te bezien. Dus ik vul vooralsnog even nee in. Nee. Maar daar wil ik op waarom komen. Oké, en de laatste die is van Wim. Ik vind de jitje van mijn kwam hem volle wichtiger als de Noordelijke Twastrie Heerenveen Grains. Ja. Ja, nou ja, laten we daar dan maar even op trok. Want Ja, vertel dat even, ja. de hele seizoenkaart, Ja. Jim slaan werkelijk geen thuiswedstrijd oer van Heerenveen, Doe en die broer. Klopt. Maar vriendelijke wie is kwam hem jitje. En wat krijgt dan de vakker? Kwam hem. Ja, daar ben ik heen gegaan. We hebben een goede baan. Ja, En maar ik moest, Piet het? ja, ik moest dat natuurlijk die jongens wel uitlezen. Want wij starten altijd in een café in Akkerma, een man of 20. En ik had dus eerlijk zijn van, ik kies voor Squamham. Nou, dan weet je hem een beetje wat ik al hier omheen gekregen heb. Maar ik heb, nou in het verliezen, ik wil vaker een Squamham houden. En ik heb zijn van, ik koester mevrouw de Boer. Ja, dat is belangrijk. Dus ik heb daar Dat doe ik dus verkeerd ook, en ik heb er trouwens. Ik ook geen koester spiet mevrouw de van. Boer. Geen spiet van hoor. En ik was de hele ochtend, wat wie kwartier op 12 van de wedstrijd. Ik was continu op een hecht houden. Ja. Het was spannend, laatste 10 minuten pas een doorbraak. Ja, maar je hebt dus wel mooi gekregen van dat Amin Sarr doet 2 keer scoorde. Ja, zeker. En, Maar hoe houden ze jou dan op de hichte? Want je liet een vader uitsturing jouw telefoon zien, maar je Nou. kan net even via de teletext-app zien of zo. nee, maar nou onderschat je mijn Nokia, want ik geleerd om te sms'en en dan komen ik sms'jes binnen. Dat is een nieuw communicatiemiddel, Oké. maar dat ken je nog net. Nee. En ik kreeg dat steeds terug. Dan zei ik, is het nog steeds 0-0? Ja. Wat doe je dan met die sms'jes? Gooi je die ook voort of bewaren die? Wat gebeurt er Nou, het dan? geheugen is net heel grut, hè, bij Nee, die Nokia. Dat is nee. heel vervelend. Dus ik Ja. gooi ze er ik weer vaak. Oh, toch wel. Dat vaak was reuze voorzichtig. Daar moet je bij, voorzichtig hè? mee wezen. Ja. Ja. Want er wie een treien met zijn apparaat en dan ben je nog 12 uur. Ja. Ja. De minister-president en zo. Nee, die broer en do. Ja. Ja. Oh ja, minister-president had hem heel leven. Die had hem hier Mijn leven. broer en ik ben er nog. Ja. Ja, maar nog Die even broer oor Amin Sarr, want toen zou dus niet correct, Andor. 12 miljoen, dat is Amin Sarr net wurg. Vind ik net op basis van wat hij bij Heerenveen Shellington had. Nee, Het is 4 natuurlijk wel- doelpunten, 4 assists. Ja, dat is vierste min voor een speler van zien nou ja, wat er in hem zit. Want hij had het wel in hem. Het is een hele talentvolle spits. Alleen hij had natuurlijk driekwart van het seizoen net op zijn juiste plak stien. Dus in die zin vind ik net dat hij die 12 miljoen wurg is. En dus snap ik heel goed dat Heerenveen zei, ja, voor dat bedrag maakt het voort. Ja, het is toch een super deal. Hij kwam over 2,3 en hij weet Zeker. maar keer 4 is het nou in één keer. Het is een soort ejoeke. Ja, Maar let op, de meesten die komen letter net goed te plak. nee. En Maar, Joek goed, ik net. maar hij komt nou echt in het rietje van Zonde. 10 plus. Fantastische Hetzelfde verhaal. Ze pieken hier ergens in Nederland er bovenuit. Mijn broer- In ja, mijn broer- een ja. andere club in het zakt als een plumpudding. Ik denk haast een jongen van het zien. Ja, ja. Van Nistelrooy natuurlijk niet en Huntelaar, dat is allemaal top. dat is Maar top. de rest die alle jaar bij Heerenveen, Alves bijvoorbeeld, die is in de zandbak eindigen. Maar mijn broer die zei het altijd, als je in de VI de interviews leest van spelers die vroeger bij Heerenveen spelen, ja, die zeggen ze alle jaar, nou daarna hebben we nooit meer dat niveau halen. En het is het allermooiste team. Welke speler het ik is, ook bijvoorbeeld Van Bogason. Wat ik een van de allerbeste, met Albeck, een van de allerbeste spitsen van Heerenveen vond. Ophof. Ja. Heeft het nooit meer gered. Nee, maar hij komt in een mooi rietje, hè, want Alves, Sontje miljoen, die is trouwens Joet Jitje, hè? Alves, 42 hier worden. Soleimani, 1624 en dan komt Ejuke, mooi, Amin Sarr, Ja. 12, Tretje. En Joeke wie 14 toch?
Nee, Tolve. Nee, En Joekovic Tolve. Ja. En Jukovic al. Ja. Ja. Maar hij is dus judder als een Huntelaar. Hij is judder als een Ja. Branjic. Maar hoe is nou Amin Sarr vooral herinneren? Dat ik op diverse momenten zijn enorme klasses jongen heb. Maar op momenten, want hij wie net die laatste wedstrijd in Vitesse ik heb 14 tenminste jongen. En nou, ik wil niet zeggen dat er meer werken meer werkje moest, maar het straalde de inzet straalde er ik net uit van ten koste van alles. Een tikkeltje laag. presteren. Die toch wel een beetje Oskin aan wint. Ja, in maar die misschien wedstrijd. dreeuwt er wel op zijn enorme talent. Maar dat, op momenten heb ik genoten, maar over de hele linie net. En dan heb ik volle meer met Mark Oet en Aalbeck Bogerson en dus. Van Bogerson natuurlijk. Ja. En dat soort mannen. Ja. En toch zal Amin Sarr... Dat is Kamataru net eerst. Nou, dat wie... Merkelijk. Ja, maar die scoorde net, Nee, de maar statistieken zijn net heel volle. Maar dat is natuurlijk oer die jaren heen voor mijn broer en mij wel een idool west. ja. En toen wij 50 waren, toen gingen ze in het café in Akkerum in de Kleef gingen ze een prachtig evenement betacht. En de gong om 4 voeren de doorriepen. En toen kwam Kwam hij binnen. de 2 meter lang en 2 meter brede Rodion Kamataru binnen. Met een prachtige echtgenote. En mijn broer die sprong op Kamataru af. En de op echtgenote. Over de nekken. En ik passeerde Kamataru. Maar dat is ook een detail. Maar wat een man. Ja. Wat een man, hè. Kami, wat een man. Ja. Wat een man. Maar nog Ajax, even over Amin Sarr, want toen zou je van een paar mooie momenten horen. Ja. Misschien een tikkeltje lui. Hij zal u in elk geval net heel gauw viert. En bij u bedoel ik dan het Jereveen publiek. Even Jerre. I've been really happy at this club. It's an amazing club. I've made friends for life and memories for life, and I can only be really grateful for the time here. What was your best moment here in Heerenveen? Maybe against AZ last summer, or maybe the last week against Groningen when I scored 2. I think those 2 games. Yeah, you will never forget those moments. No, it's always in my heart. Ja, dat was doelpuntje in Grains. Toen het zo dus bij Squam MC dus. Ja. Ja, die. Geert, 1 oktober. Wie de allerlaatste keer? 1 oktober. Dat is toch juichen koers in het eigen stadion. Ja. Toen Geert hier in de studio Maar zit. toen ik kreeg ze, daar wie ik net bij. Wie is dat net bij? Cambuur PSV? Dat wie op een sneute midden en dan wist hij, dan draai ik mijn plaatsjes. Ah, ja, En ja. daar jou ik wel eens wat gelegenheid aan fanatieke sportsupporters, verslag jou altijd wat erop willen. Daar wie Andor bij. En ik weer daar wel jaloers op. Ja, maar dat wie een van de weinige wedstrijden Ja. dat je echt, dat er juicht weer de koer Ja, in het Cambuurstadion. en hoe, hè? Dat weer natuurlijk de grote verrassing. Maar goed, je het, of je, nou dit weekend kon je direct juicht Ja, worden in het nou ja, en ik Cambuurstadion moet naar de goal zeggen, van. en ik moet zeggen, het weer een prachtig doelpunt. Werkelijk schitterend. Prachtige Bangura, combinatie. Ja. Van Kaam, Geweldig. Veromlezen, Ja. alles klopte precies, snelheid. Ja. Paas oké, hoedemakers in de lange hoeken, verlengen, keeper volstrekt kansel. Schitterende goal. Ja. Is het mooi zongen, maar het woonskip? Nee joh, Nee? nee, natuurlijk niet. Maar je zult er maar zitten. Hè? En je krijgt in je nul de euforie in het stadion. En dan Ja, was toch wel beschreven dat tweede moment. Ik heb me daarin verplaatst. Hè? Dan krijg je dus een panel en zijn een man minder. En dan denk je echt, we binden er, hè? Dat zoek ik als euforische. Ja. En dan in één keer die enorme dompen. Eind van de wedstrijd krijg je weer eens een keer zo'n klap met die mogelijke panel. En toen dacht ik van, nou, je zult er maar zitten. ja, het kan weer het ervaren net Zo mooi. verschrikkelijk jammer. Ja. Ja, dit En was was hier in de zonde. skietstocht? De skietstocht een keer zei, die had er werkelijk alles om die heeft er alles in. Ja. voor Cambuur. Ja. Maar ja, dan heet die vervelende vaart. Cambuur, Ja. het Cambuur nog misschien, kun je nog in beroep gaan? Het dat nog konstverslag? Nee, Nee? helemaal niks. Nee. Nee, maar het verbaast me zo dat Cambuur, de selectie is haast net veroren mij vorig jaar. Dat is Ze het waren probleem. bang dat Maar dat is- Jacobs fit ja, maar dat is wie, het probleem, Hoedemakers, Bangoeren, maar De beneemt het probleem. is dat ik het probleem? Ja, dat is het probleem. Want ik wil blij dat ze de sterkhouders alle jaar houden hier. Ja, nee, maar er hier trots selecteerd weer om hadden. En dat is te min gebeurd. Ja. En dan ontstaat er in zo'n groep iets. Dat is een groep die die is 2 keer kampioen geworden, zeg maar, van een KKD. Ja. En die heeft een eerste jaar voortreffelijk dienen. En dan is Ja. het wel zo'n Johan beetje de clear. Plaat, Dan mag zorgen dat er een nieuwe dynamiek in die kleurkamer komt. Ja. Dat er een oren pikorde ontstaat. Zo'n Ja, hoedemakers is een Ja. fantastische size. Maar die kan voor een goed bedrag ergens voort. Die mag geen litten. Die mag zeggen, oké, ga maar. We halen een oor.
Er komen dingen, dan gebeuren er dingen. Er gebeurde niks meer in die groep. En dat is eigenlijk, kijk, wat Ulteetje en Onrin, die is er ook dwande om die groep een oren mindset te hebben. Maar dat is een mindset die 3 jaar het worden had. En waar succes maar boekt is, maar succes is altijd eindig. Altijd. Ja. We hebben trouwens een vaste harker, die heeft een vraag aan die, Andor. Om mij? Ja, Tjerbe Hettinga, die komt van Dine. Van Massum. Oh ja, oorspronkelijk van Massum. Oorspronkelijk van Massum? Ja. Nou, het is no Dine. Het is no Dine, en hij stelt de vraag, Andor, makkers die nog zwargen? Nog of al? Nog? Ja, ik maak ze me nog zwaar. Ja, hè? Maar heeft er wel het gevoel dat Cambuur misschien wel wat beter begint te voetballen? Nou, dat wel. Ik had toen in de Euroborg geweest en het zegt er alweer wel wat beter uit. En je zegt, er zit wel een bepaalde gedachte achter. Alleen nog, ja, het komt heel tijd weer waarom op 1 punt en dat is kwaliteit. En ja, dat mis je op bepaalde posities. En ja, 30 stenen, je weet je stenen. Ja, Cambuur doet er alles om. Mij Mahi, mij Ben Rienstra, hij maakt een in debuut. Wie dat trouwens een verdienstelijk debuut? Nou, tamelijk onopvallend. En 1 keer tocht ik, toen hek ik letterlijk in mijn verslag van Tinkerom. De spelers nog net bij Excelsior 31, maar dat is in de Eredivisie. Het tempo weer er volledig uit. Hij moet wel weer enorm wennen nog. Nou, dat is maar alle onkepen van Mahi is natuurlijk ik een. Nou, het is een net een makkelijke jongen in de ploeg, maar hij is totaal net direct inzetbaar. Nee, dat is het probleem. Rienstra had bij ik een jaar hier voetballen, maar die had alleen nog bij Willem II een prima periode. Ja, Willem II weer die goed. Die heb ik nooit kocht. En, Navarone voor, hè? Nou ja, voor is razendsnel, althans dat wie er altijd. Wij waren toen er bij Vitesse en NEC spelen en die voor die kamer in. En wie wij, dat herinneren wij ons nog heel goed. En wie we altijd wel benauwd. Maar ik weet net of het nog een Speedy Gonzales is. Nou, het is in ieder geval een speler die topfit is en wedstrijd kleren is. Die altijd wel dynamisch. En creatief. En creatief. Ja. Dus ik denk wel dat dat een goeie is. Nou, ik hoop het. En zo jammer, die Ulrikes, daar winnen wij wel van onder de indruk een Ierlin. Ja. Dus die is helemaal sterke spits, stevige spits. Ulrikes, moeilijk te bespelen, hoor. Ulrikes hier de zaak indirect beslissen kunnen. Hè? Maar die krijgt dus een bal in de sectiemeter. Op 2 meter, Joch Snuistem zit van de water. Helemaal vrij. Dus die 2 maal voor hem en wat doet hij? Hij zit. Tikje naar rechts, al lezen. Ja. En hij heeft hem voor het inpissen. Maar hij is spits. Ah ja, voor het inpissen. Ja. We het doen van de water. Ja, maar is er wat lucht aan het eind van de tunnel, Geert? Ja. Nou, dat tocht ik op dat moment dat Wim en ik beskreuren hadden. Ik denk, oh jee, nou gaat het door. Dan komen we 2-0 voor, Tjensien, dan pak ik 6 punten, nu 12 wedstrijden. Dat docht dat. Maar een ploeg. En dan heeft bovendien de punt nek. Hè? Dus dat is ook wel belangrijk. Want het weer tolven om jongetje. Hè? De Fortuna zit dat in Cambuur. Dat hier 15 jongetje worden. Dan komt het aardig dichtbij een ploeg die in die middenmotor ons kurkt. Dat hier alles hier goed in. Maar nou krijg je een klap. Ik weet het net. Ja, nou het is natuurlijk een mentale dreun. Mentale dreun. Wat krijg je Ajax? Ja. NEC uit. NEC uit. Heerenveen thuis. AZ uit. AZ uit. Twente uit. Dat is een pittige serie. Alsjeblieft. Maar laten we even jaren naar de Sjors Ulte, gelijk naar Aurin van de wedstrijd. Ja. Dit ene moment bepaalt de wedstrijd. Dus die slimheid, of niet slimheid, is zo bepalend voor het resultaat van een wedstrijd. Want ik denk dat we daarvoor niet heel veel kansen weggegeven hebben. Een paar goede aanvallen gehad en zeker de goal is een wereldgoal. Waarin je duidelijk laat zien wat het plan was. En waar we eigenlijk heel veel pijn konden doen. Dat vertrouwen moet ook groeien, dat je die kwaliteiten nog steeds hebt. Maar daar is de goal een mooi voorbeeld van. Wat ik zeg, daarna moet je wel een paar wissels toepassen. Je mist dan een paar jongens, dus ja, dan ga je toch een beetje schuiven. Ja, en dan is het ene moment cruciaal, want die 2-0 bepaalt de wedstrijd. En de 1-1 doet alles veranderen. Ja, hoe hoort hij de flow er altijd wat in? Dat vind ik altijd wel knap. Hè? Hij krijgt weer de deksel op het noors krijgen. Hij hanteert daarbij de Ten Hag-doctrine. En dat is? Dat is dat je na je winst of verlies, dat doet er niet toe, 24 uur het recht hebben om daar euforisch dan wel teleurgesteld toe te wijzen en dan moet je het voortzetten. Is er een wedstrijd die het vrij snel erop volgt, dan is die periode 12 uur. Zoals Aron Wieke, van winst op Grange, net al lang feest vieren, focus weer op de volgende wedstrijd. Oké, maar we zitten nou dus nog op dit moment binnen die 24 uur, dus we zitten nou nog in de ras. Ze mij nou nog, ja, ik weet het, ja, dit is een uitlooptrainingje, dus dat valt ik wel een beetje mooi. Ja. Ze binnen al nog, maar morgen net meer. Morgen dan moet ze er weer staan. En ik heb het jongen, na een verlierspartij, toen dacht ik van, dat de treffers. Bij de treffers, ja, ik moest even nadenken. Goeie. Bij de treffers, gisteren in de treffers in de beker. En ik kwam op die training en dat wie in nog fleurig giet. En ze die een leuke speeltjes en ze wie een dartel. Ik denk, nou, dat is toch knap. Maar het mat van de trainer.
Het mat. Ja, Ja. dat weer tolle woorden. Ja. Want dan nog even over Heerenveen dan, Wim. Want ze verliezen dus dit weekend met 3 van Vitesse. Heerenveen wie dit seizoen toch eigenlijk een haast nette nimmen vesting. Hè? Er kwamen amper doelpunten terug in. Ja. Maar ja, door wie strek in het stadion, ik wie direct. Het wie, Johan Cruijff zou zeggen, gaat het zies. Ja, want we hebben heel lang tredje 10 goals gewoon. Als de hele eerste helft van de competitie. Dus achter stond het fantastisch. Maar die Sven van Beek, daar ben ik wel supporters bij u in het vak, die hebben wel wat kritiek op hem. Maar dat is een enorme vuurvreter. En die inspireert de oren ik. En die knalt erin. En die batst erin in die 16. En dat, nou ja, je hebt die 3 goals jong, van Vitesse. Alle 3 midden in het 16 meter gebied. Vlak voor de keeper ging het mis, hè? Ja, maar ik hield die stekpaas van achteruit. Van die linksback vaak, die Vitek. Ja. En dan naar die Bero. Ik vond die Bero dus spelen echt... prachtig. Echt een goede goed, wedstrijd. jongens, Ja. hoor. Dat mogen we net vergeten. Ik bedoel, Maar maar komt- kind ook wel eens een keer met een goede speler spelen, hè? Ja, Komt maar Vitesse Bero, wie erom? fantastisch. Vitesse, wie vorige, nou dat wie heel in de weken, wie in Twente, wie is ik al de bobbel is in de partij. Ja. En mijn broer had die wedstrijd zien en die zei, potverdriet, Vitesse komt eraan. Nou, en nou helemaal, dus die bleven daar net hingen. Nee. Nee. En ik zeg ze altijd van, nou ja, het gaat de 2 degraderen en 1 in de naaicompetitie plaatsen. Nou, dat gaat dus om Emmen, Groningen, Cambuur, Volendam, want alles daarboven. Nou, Vitesse die gaat ook omheen. Ja, Ja, Emmen die gaat ben omheen. eigenlijk al fot. Go Ahead, RKC, die ben alle jaar. Ben al De je 4 weg. fot. Dus, en dat is het vervelende, als je die staan joggen en je joggen naar de kwaliteit. RKC, die koopt die zeuntjes, die Cambuur Ja, helaas net krijgen net. Nee. Want die is bij elke goal belutsen. Fenomenale aankoop van RKC geweest. Ja. Maar die ging er net uit. Dus Maar mag een die een beetje zwargen, hoe Heerenveen op dit moment? nou, ja, wel, omdat... Want vaak is Andor dat degene die op deze tafel zit, zien zwargen uitspreekt. Nou ja, we missen Vaak. nou centrale mensen. Sar gaat er ook nog uit, dus je weet er net hoe Van de Hooijdonk het nou in de spits dwankt. Hij had natuurlijk vorig seizoen in een held het er maken en nou Sais. Dus misschien dat er eens als spits goed doch, maar ik vind dus dat er iemand bij moet. Ja. dan Maar ben je hij- het met Foppe eens? Foppe de Haan had hier wel eens zo in deze tafel van, Ja, dat van begrijp ik Hooijdonk, net. maar op een bank. Ja, dat vond ik heel jammer. Want dat is voor zijn jongen, voor zijn zelfvertrouwen natuurlijk ik helemaal net goed. En naar het grote publiek ik net. Hij was nou een paar keer... Uitfloten. Hij was uitfloten, hè, omdat er een paas die krek net aankwam. En ja, daar help je zijn jongen ik net mee. Want het is een geweldige hudde werker. En het is een jongen die heeft een prima instelling. Maar goed, jouw voorstel, wie krijgt bij Ferry de Haan van Frans Sol moet komen. Nou, daar moet er in ieder geval iemand bij. Ja, maar als Frans Sol komt, dan gaat hij wel naar de bank, denk ik. Sidney van Hooijdonk. Dat zou kunnen. Maar je moet er wel hebben. Hier nou Sar van Hooijdonk. En ik vind nou dat moet nou Sol van Hooijdonk worden. Want er moet hij in bij. Ja, en dan Maar- jouw treien of 4 treien 12? Jouw treien. Jouw En, treien. en dan de oude voorhoede van Willem II. En Keulen het gewoon eens een keer weer op linksbuiten. Want dat is een fantastische buitenspeler. Net Ja. als Nunnally. En dan Van Hooijdonk wel op de bank dus. Dan komt hij op de bank. Maar goed, dan kan hij invallen. En er komen blessures, er komen kaarten. 2 spitsen is helemaal Maar niet. nooit je dit zou zeggen, het zal net goed wezen van zijn zelfvertrouwen. Van Hooijdonk. Nou, Hans en ik ben grote fan van hem. Want hij heeft fantastisch... Als je die goals, die 13 goals van hem op een rietje zet, dan zeg je fenomenaal. Alleen dat laatste weekend is er futzak. Ik vind het wel wat een suggestieve vraag eigenlijk. Ja, weer dit een suggestieve Ja, vraag? bij jou Nee, niet want dat zo- is echt net zo. Want wij zijn Van Hooijdonk fans. Maar er moet een spits bij. Ja, maar er spits bij. Ja. Ja. Maar hij gaat wel wat net heel sterk om, maar de rol die hij nou had. Nee, dat hè. kan dat En- net, en maar dat dan, is ja. dat je het echt bij het vak van profvoetballer wezen. Ja. hè. Hey jongens, ik moet even er tussendoor terugkomen, want we hebben Fouke Boy aan de lijn. En dat is hartstikke mooi. Dag Fouke. Goedemiddag, mannen. Goedemiddag. Eerst eventjes aan je vragen van, hoe is het, Maidi? Want ik heb begrepen, er is een ongeluk gewoon met de auto. Ja, man, schrikken vanmorgen. Dat is gelukkig voor beide partijen geen fysieke schade. Dat is mooi. Maar de schade aan de beide auto's is wel enorm. Maar ja, goed, dat kan gerepareerd worden. Ja. Dus met de mensen zelf is het gelukkig goed afgelopen. Het was wel behoorlijk schrikken. Ja, dat kan ik me voorstellen. Want kan je er iets over vertellen, hoe dat ontstaan is? Ja, ik benaderde het Drachtsterplein rechtdoor, uiteraard richting het stadion. Volgden een aantal andere auto's voor mij door groen. En een andere auto die kwam vanuit de andere richting rechtdoor, maar die sloeg af naar links.
En die zat er vol in. Ja, zat er vol in. Nou, schrik is dat. Maar gelukkig in ieder geval dat er niet te veel schade is. In ieder geval lichamelijk letsel. Dan nu de Ja, ene... dat is het belangrijkste. Dat is het belangrijkste. Ja, absoluut, absoluut. Dan nu de vraag die heel Leeuwarden bezighoudt. Komt er een nieuwe spits? Zeg je nou nee? Nee? Nee, ik zeg nieuwe. Komt er een nieuwe spits? Oh, nieuw, oké. Ja, ik dacht dat je zei nee, want je slechte verbinding. Oké. Nou, dan zal het aan jouw telefoon liggen, denk ik. Dat kan ook al. Die heeft ook een tik gehad. Ik hoop dat de zaakwaarnemers je makkelijker kunnen bereiken dan Fouke. Dat er dan geen problemen zijn. Ja. Nee, ja, goed. De zoektocht, heb ik al gezegd, die is altijd door blijven gaan tot het laatste moment. En dat klopt. We zijn op dit moment aan het kijken of we eigenlijk hetzelfde idee als met Ben Rienstra, voor wat voor elkaar kunnen betekenen. En in die hoedanigheid is op dit moment Björn Johnson op de club. Björn Johnson, voormalig spits van ADO. Er is behoefte aan een grote spits. Kopsterk, fysiek sterk. Kopsterk, ja. Maar is hij wel fit? Is hij wel fit? Hij is fit. Op dit moment heeft hij ook al testen gedaan. Nou ja, goed, daar gaan we verder naar kijken. Het klopt dat hij afgelopen half jaar weinig hele wedstrijden heeft gespeeld. Ja. Wat invalbeurtjes gehad. Hij is in oktober een blessure gehad, maar die was niet ernstig. Maar hij heeft volledig met de groep meegetraind. Alleen de trainer heeft hem niet meer gebruikt. En alleen met invalbeurtjes. Ja, en daar moest hij het mee doen. Ja. Maar goed, dat ziet er goed uit, deze Björn Johnson. Ja. Heb je goede hoop dat hij komt? Hij is er al. Hij is er al. En het is een kwestie van een handtekening zetten. Nee, we hebben gezegd, we willen ook gewoon zien. Dus wij zijn ook testen aan het doen, uiteraard. En dan gaat hij ook meetrainen in de groep. Net als Ben Rienstra dat heeft gedaan. Om ook te kijken hoe hij dat verteert. Het is een atletische jongen. 1,98 meter grote lengte. Ik denk dat mensen nog wel weten in het verleden wat hij kan. En ook wel wat hij niet kan. Maar uiteindelijk gaat het erom wat kan hij toevoegen aan ons spel. En ja, waar ook het team, maar ook de trainer behoefte aan heeft. En dat is ook lengte. Iemand die een bal bij zich kan houden. Maar ook op het moment in de zone van de waarheid. Kopkracht en doelkoppen. Ja. Hij was een sensatie bij ADO Den Haag, hè? Het hele seizoen. Geweldig. Ja, toen scoorde hij 19 keer. 19 keer, maar bij 2018. AZ later had hij het moeilijk. Hè? Heeft hij dat niveau niet gehaald, maar wij vonden in dat jaar bij ADO was hij een enorme verrassing. Ja, dat klopt. Lastige bij AZ, aanvallen. Het is natuurlijk een ander niveau. Waar hij, en ook met veel concurrentie en andere goede spitsen. Ja. Daar is hij het gewoon niet gered. Maar ja, wij zijn ook geen AZ. Maar even voor de duidelijkheid, Fouke. Je zegt we hanteren het traject Ben Rienstra. Die heeft volgens mij 3 keer meegetraind. Toen zei de trainer, oké, je kunt alles meedoen. Dat zit wel goed. Dat is ook wat jullie met Johnson gaan doen. En dat je dan ergens aan het einde van de week zegt van nou, we gaan een contract tekenen. Is dat het traject? Zo moet je dat ook zien. Kijk, hij heeft ook aangegeven. Wij zien ook wel dat hij fit is. Maar ja, ik denk dat hij de trainer moet overtuigen. En niet zozeer alleen het zeggen van. Nee, oké. Dus vandaar ook dat we zeggen, nou, kom dan over. En laten we het maar zien. Ja. De ruimte is er nu. Maar dat betekent wel, Fouke, dat jullie dus vol inzetten op Johnson en geen andere spitsen. Want ja, die kunnen jullie halen tot en met morgenavond 12 uur. En Johnson traint dus een aantal dagen mee. Daarover nemen jullie pas later een besluit. Dus het wordt Johnson of niks. Ja, Johnson is niet gebonden aan die datum. Nee. Maar dat was niet de conclusie van Andor. Die zegt, jullie zetten in op Johnson. Als het uiteindelijk na 4 dagen trainen zegt, nou, het is toch niet. En je hebt niks anders, dan kun je niks meer. Dan heb je dus niks. Nee, maar dat klopt. Uiteindelijk, heb ik al gezegd, er is zoveel voorbij gekomen. Er is zoveel wat om verschillende redenen niet is willen komen naar Cambuur. Ja. Ja, de spoeling wordt dan steeds dunner. En ik ben in ieder geval blij en de gesprekken die met hem al zijn geweest, laat deze jongen zien dat hij staat te popelen om te willen helpen met zijn Noorse en inmiddels ook Amerikaanse mentaliteit. Ja. Hij is er ook al verdiept in de groep en in de wedstrijd die hij gisteren ook heeft gezien.
Ja, de jongen zegt, dit team heeft hulp nodig. En ik ben bereid om daar keihard voor te werken en te helpen. En kijk, dat is ook iets waard. Hè? We hebben verschillende spitsen voorbij zien komen. Waarvan je soms denkt, die zijn misschien eigenlijk wel beter. Of die zijn verder. Maar ja, die willen niet. Nee. Of zijn gedeeltelijk gemotiveerd. Die moet je 10 keer overtuigen voordat ze misschien wel of niet komen. Ja, dat schiet ook niet op. Ik bedoel, wij moeten nu gewoon spelers hebben die ons willen helpen en absoluut 100% overtuigd zijn om dit traject in te willen gaan. Ja. Heb je wel eens een beetje een wanhopig gevoel gehad dan, Fouke? Dat ze om wat voor redenen dan ook steeds afzeiden? Nou, nee, ik vond het wel steeds spannender worden. Want eerlijk gezegd, er is veel voorbij gekomen. Echt waar, vanaf begin december al. Want het is natuurlijk niet link. En daarvoor heb je je lijstje klaar. Die heb ik gewoon. Maar dat lijstje is in december al opgeraakt. Want dat is niet een lijstje van 15 spelers die je hebt. Daar staan 5, 6 targets op. Ja, die waren binnen no time eigenlijk door. En dan ga je je netwerk in. Ja. En dan vervolgens komen daar nog meer kandidaten uit. En er zijn ook kandidaten bij die laten gewoon helemaal niks van zich horen. Daar ben je met de club, die wil waar die zit erbij willen. De agent van de speler wil. Er is contact tussen trainer en speler, maar dan alleen als de trainer belt hij nooit meer terug. Ja, dat is ook een signaal, hè? Ja, dan is staat hij niet te popelen in ieder geval. Nee, nou hebben wij hebben hier aan tafel zitten Wim Anker. Die is erkend supporter van Sportclub Heerenveen. Is ook ambassadeur van die club. Tevens scout. Want die zegt van Heerenveen moet nu Sar verdwijnt Frans Sol halen. Dat vind jij vast een goed idee. Ja, het is een goede spits, absoluut. Die wilde ook wel naar ons toe, mits die 3 jaar kon tekenen en 4,5 ton salaris kon verdienen. Ja, dat was voor ons, kijk, laat het zo zeggen. Voor ons is dat net even te veel. Maar als ik Willem begrijp, dan komt het allemaal wel goed bij Heerenveen. Maar mijn informatie is dat Heerenveen bezig is met Sahraoui. Ja, precies. Maar die was te duur, zei Ferry de Haan zojuist. Die heeft wat dat betreft hetzelfde standpunt als jullie afgelopen zomer hadden. Ja, klopt. Maar wel een hele goede speler. Ja, en nu is die tip van ons pas bekend. Die tip van ons is nu pas bekend, dus we hebben nog 1,5 dag. Alle bal op Sol. Alle ballen op Sol. Ja, wat een alle ballen op Sol. Ja, nog één vraagje, Fouke. Het kost een patiënten, maar dan heb je ook een goede spits. Ja, ze kunnen ons bellen. Ja. Nog één vraag. Laatste vraag, Fouke. Want Johnson, dat wordt dan zeg maar, daar zet je die ligt op pole position. Komt er verder nog wat bij? Of is het alleen nog Johnson eventueel? Nee, het is Johnson. Dan hebben we eigenlijk jongens erbij die we er graag bij wilden hebben. Wat ik al zei, ervaring. Om onze jonge groep ook wat meer ruggengraat te geven. Ja. In de hoop dat ze wat druk van die schouders kunnen afhalen. En dat er om een keer kan geven. Traint Navarone voor al mee vandaag? Sorry? Traint Navarone voor al mee vandaag? Vandaag is geen trainingsdag. Nee, het is geen trainingsdag. Hij is hier wel geweest, heeft getekend vandaag. Dus die gaat morgen ook meetrainen, oké. Want Arjen zei de laatste vraag, maar wij zijn nog lang niet uitgepraat. Want waarom hebben jullie Navarone voorgehaald? Wij kennen hem vooral denk ik als aanvallende middenvelder. Maar daar hebben jullie redelijk wat spelers toch op die positie? Nou ja, dat vind ik eigenlijk... uiteraard in overleg met Sjors vind ik het daar juist... ook niet top, omdat mede nu ook Jamie Jacobs geblesseerd is. Ja. Robin Moulin is fantastisch. Ook geblesseerd. Misschien net eronder, niet in die teampositie. Ja. Maar is ook geblesseerd. Ja, wij moeten doorgaan. En als je een ervaren speler als Navarone voor, die creatief is en in die positie hoog kan spelen... En als het moet, kan hij zelfs vanaf links aan de zijkant spelen. Maar daar is in eerste instantie niet voor bedoeld, maar dat kan wel. Kan wel, ja. Dan ben je ook op die positie met ervaring heb je het ingevuld. En ook Navarone voor had andere keuzes en heeft die laten schieten om voor het korte project met Cambuur te gaan om te helpen en erin te willen blijven. Dus ja, daar waren we naar op zoek. Nederlandse jongen, die ook graag wil en ervaring. Mooi, ja.
Ik geloof dat collega Faber wel overtuigd is, hoor, Fouke. Ja, en ik krijg zulke boze blikken van Arjen. Dus dit was echt de laatste vraag. Dit was de laatste vraag, hè? Fouke, succes met... Mannen, ik weet soms, ik weet ook niet, weet je krijgt geen garantie in voetbal, maar ik denk dat we hiermee in ieder geval een fundament hebben gelegd dat er wat meer ervaring, maar ook kwaliteit bijgekomen is. En dan moeten we met z'n allen gas geven. Zo is het. Huppakee. Gas geven. Nou, ik zie het weer wat vrolijker in, Geert. Man, ik klaar er helemaal vanaf. Ik sleur helemaal op. Gelukkig. Dankjewel, Fouke. Oké, mannen. Oké, Dankjewel. succes. Jo, Succes. Nou ja, want toen zei dus van Johnson, ik weet net, Nou ja, de stelling die eigenlijk ontdekt Ik wordt. geef even jongen, ja, ik moet erop rondkomen. Dat John het wel weer zitten, maar er komt zo'n Björn Ja, Johnson. omdat ik informatie hier dat hij nog revaliderende weer. Ik denk, dan krijgen we weer iemand die moet nog weer revalideren. Dan wordt het 4 weken voordat hij inzetbaar is. En dan... Van ik op een hakkenkruk. De mat zo'n voor, die is dus fit. En die kan, trainen, vreed spelen. Of snij spelen, klaar. Dat maakt maar die Johnson ook. En ik meende dat hij net fit weer. Maar dat ben ik mis. Hij had meer dan een jaar had hij uit de relatie geweest. Hij hier een voetblessure. Ja, wat wel onhandig is natuurlijk voor een voetballer. Ja. Het is tamelijk. Je kan beter iets aan de pink, hè? Ja, toch? Ja, het bleef natuurlijk wel een grote gok. Want het is net voor niks dat hij deze week in mei traint. Ja. En Fouke Boys jou te staat dat hij de enige laatst oerbleune optie is. Ja. Het bleef wel een gigantische gok. Jondal omdat Tom Boeren al voor die hast. Tricky. De hest Ulrikis, de hest Milan Smit. Dus Boy hield iets zo van alleen nog boeren mooi fort als we een nieuwe spits hebben. Ja. Maar die is er dus helemaal net. Nee, maar dit is wel wat ze van uitgaan. Hè? Dus zij hebben natuurlijk wel even heel goed naar die John Station, maar ik toch gewoon nemen. Ja, en Boeren het mij de voest op tafel staan, want die jedde tongens je dat hij de nieuwste in soort in FC Greens, dat hij op de bank beginnen zo, want Sylvester van der Water begon in de punt. En dat wie ook voor Cambuur het moment om te zeggen, dan laten we die gaan. En NAC dat had een Ierlien ook al belangstelling. Toch vind ik het raar, want in de tijd van George Ulte is de eerste spits wie onder Ulte in elk geval Tom Boeren. Het is ik raar. Ja, en dan zoen je toch zeggen uit de spits voort, maar dan is de tweede spits die het voortgeeft en dat is Ulrikes. Ja. Maar blijkbaar zorgen ze er toch meer potentie in Ulrikes. Of is dat een soort van Ulrikes had natuurlijk achter de hoorn? Ik heel lang zie ik West in het begin van januari had hij toch een aantal wedstrijden mist. Ulrikes had wel inderdaad meer de pinchitter kenmerken, om het zo maar te zeggen, als Boeren. Dus dat soort redenwijzen kennen om Ulrikes te houden. Maar feit bleef dat ze een grote gok nemen met Björn Johnson. Ja, maar dan is gelijk dat Tom Boeren die het steen te rammelen in, want die denkt, ik ben weg als er een spits komt. Nou, daar wordt alles op inzet. Dus dit kon wel eens einde verhaal betekenen voor mij. Ja. Dus, en dan komt NAC. NAC Breda is prima ploeg, is een leuke ploeg. Hij voelt in, vrede midden, vrede jong. Nou, hier al je collega's die scoren, maar... Hij nog net. Goed. Laten we hopen dat het al goed komt met Björn Johnson. Het kan in elk geval een spits. Ja. Dan directeur. Doos die dus zelf net als opvolger van Kees Rosemond. Nee. Wilst het mij toch een ideale combinatie lieken? Doe en die broer. Ja. Daar hebben we het in het verliezen wel eens over hoor. Een soort Jim onderling? Ja, een soort duobaan. Krijg zoals wij kantoren leidt 20 jaar Hans Bin, Wim Boeten. Dus Hans die dan de kantoororganisatie, personeelsbeleid, sfeer, kleur, toon bepalen. En ik wie de man van Boeten. Vergaderingen buiten, cursussen, lezingen en de hele PR. Dus we hebben een prachtige opsplitsing, omdat je in je eigen twalling binnen hebben dus zijn niet 2 kapiteins op schip, in binnen hoort Boeten, heel simpel. En dat hier bij Jereveen ook en dat hij kent, maar dat moet je net doen, jonken een baan van meer dan 60 uren. Nee, maar die hij hem nou net meer. Nee, die hebben we nou net meer, maar inmiddels ben je van 60. Ja. En dan moet je realistisch wezen. En ik ben ook een ier wend om het mijn pensioen wezen. Ja. Dat wie een enorme stap. Weer zwart gat. En nu heb ik weer een beetje balans. Ik heb weer een beetje evenwicht. 3 lezingen in de week, dus een baan maar die werk. En maar is het directeur wezen van een sportclub Jereveen? Kost het dat dan zo volle tijd? Ja, volgens mij kost dat een heel prototype. En bovendien, Hans en ik ben mensen dat als we dat doen, dan is het ik volop. En nou ja, dat past dan net helemaal bij hoe wij nou leven. En
ik ben nou eens kingen. Ik ben helemaal een beetje opnieuw begonnen. En dan zullen je weer in een situatie komen van 30, 40 uur of meer. Ja, maar gedeeld door 2. Ja, gedeeld door 12. Dus maar 15 uurtjes. Ik denk... 2 dagen in de week, we hebben het door. 2 dagen in de week. Ja, ze hebben dus wel vaker vragen voor functie. Dan zeiden ze, nou, het valt wat tijd wel mee. En als je er iemand zit, dan verneem je hoe druk het echt is. En je wilde ik overal heen en dan naar de wedstrijden. Je wilde naar vergaderingen, landelijk. En Nou, ik jij dat wel, dit wordt niks. komt zo volle bij te zien. Dus, Maar waar moet het dan worden? De opvolger van Kees Rozemond, want in ieder geval commissaris net al je peteren over viert, maar alle werknemers van de club. Om ook een beetje de stemming te peilen. Maar waar zou nou een goede directeur wezen bij SC Heerenveen? Ja, ik hier wel eens tacht on, maar dat wie 1 of 2 jaar lien on Toon Gerbrands. Maar Die zit nou zonder club. ja, die had Dus bij PSV Even voor zien, die bij en AZ. daarna daarvoor zit er bij AZ. ja, Ja. daarvoor bij AZ. Ja. Dus ik heb wel toch, dat is een man natuurlijk mijn ondervinding. En Fries. En ik nog een Fries, dus dat wie de namen waar ik wel eens aan tacht. Ja. Ja, of Ferry de Haan, zou ik nog kennen. Hè? Ja, Ferry de Haan, hebben we het ik hoor Zou ik wel bij kennen. een van de, goede voorzet. Ik kop hem onderkant laten in. Daar hebben we het bij een van die sponsorjongen ik hoor dat Ferry daar elke keer bij wie. En toen zei mijn broer, ik weet niet of dat klopt, maar dat hij min of meer dezelfde functie ik hoor had bij Dat klopt, bij Excelsior. Excelsior, Want ja. net alleen nog, had ik nog trainer was voor heb allerlei functies hoor. Hè? Ja. Ja, maar hij had dan ook nog verstand van voetbal. Hè? Ja. Dus dan zou je dat dus combineren kunnen. Ja. Want dan moet er eigenlijk net meer een technisch directeur komen. Want dan heb je dus een algemeen directeur met kennis Ja. van zaken. Maar je kunt En er een net- technisch je directeur kunt- van zaken. En dan heb je weer 2 kapiteins op Maar één dat kind schip. toch net? Je kunt er net algemeen directeur en technisch directeur wezen. Ja, weet ik Bij niet. wat dat Excelsior is. koer dat wel. Maar dat Ja, is maar dan dat Heerenveen heet door net? Excelsior. Dat heet door St. Betreel, wat een voetbalclub natuurlijk ook is. Als Heerenveen is onvergelijkbaar met de oude papierclub Excelsior. Ja, want toen Jouke de Vries, die wie altijd panelleider bij die sponsorjongens, en die had het ik aan hem vregen, hè, van, nou, zou dat dan iets voor jou of u zijn, hè, gelet op diezelfde functie die er bij Excelsior ik gewoon, hè, en wat ik mij herinner, dat er daar net, in elk geval net negatief op reageren, dus het zou een optie wezen kennen. En ik tot nota, we hebben heel volle contact met hem, man. Contacten weer nou uitermate open, transparant, plezierig. Want dat Dus- vond ik nou, kijk ik wel mooi. Dus zowel, je hebt zoveel technisch directeur en hier in zo'n fase van de transferperiode, Ja. die is niks. En hij zei het, ja, we zijn met Klasbak bezig, Karelsbak, Saroui, ja, is de duur. Hij is heel iepen. Hij is iepen en dat Ja. is uiteindelijk, vind ik, een pluspunt. Want je praat met je supporters en de supporters willen graag weten wat er speelt. Dus kun je daar in dit geval iepen moet wezen en vind ik dat positief. Journalisten vinden het mooi en supporters ik. Nou, wat zo wil je is nou het. meer? Zo is het. Bij Jongens, we Victoria bereiden er Loek, een einde hoor, want de taxichauffeur zit daar al klaar te wachten. Maar Ik mag heb ik nog nog wel- waarom komen op een stelling? Nou, even wachten, want ik heb nog ruimte voor één quote. Of George Ulte of Kees van Wonderen. Waar willen we jaren? Ik stel voor dat we van Wonderen door, dan hebben we uit elk kamp toch een trainer. Zo is het. Van Wonderen, hoe de crisis bij Heerenveen. Ja, we zitten wel een zwaar weer, ja. Ik hoorde de coach van PSV zeggen na het verlies bij Emmen, dit is crisis. Dat is een topclub. En dat is een topclub, hè, dus, en dat snap ik. Het is geen crisis, maar het is wel zwaar weer. We staan op een goede positie, op de plek waar we staan, de punten die we hebben. Maar nu is het wel alle hens aan dek. En in elke wedstrijd vanuit de basis beginnen weer en zorgen dat je zo goed mogelijk op het veld staat. En die wedstrijd aangaan. En dat worden zware wedstrijden, dat zijn het ook. Maar mooie uitdagingen. En wij moeten zorgen dat we weer na 2 verliespartijen, dat we weer zo goed als mogelijk met elkaar de dingen samen gaan doen. Ja, absoluut. Dat zei Kees van Wonderen. Onder het laatste woord, Wim. Is het crisis bij Heerenveen of valt het wel een Nee, beetje maar? crisis is de sfeer. Want je kent nog altijd rond die 8e plek. Maar ik heb altijd hoop van dat we 6e worden zo'n. Maar dat wordt er misschien net. Maar het programma is dreig wat er komt. Hè? Utrecht, Feyenoord, dat is... Twente komt nog, uit. ja, dat ben alle jaar... Cambuur alle uit. jaar- Ja, Cambuur Met een uit. partijtje. Die gun je ook wat. Dovel. Ja, ik heb de laatste 2 jaar, 3 jaar een stuk of 4 keer bij Cambuur geweest. De Swan van Jan Tien, die had een seizoenkaart. En de Assen en die werken ik
in de bediening, in de ondernemersclub. Dus ik heb een aantal keren West. Ja. Prachtig. Een peer, daar eindbesluit. Een peer overdenkingen voor de komende weken. Je moet kiezen. Ja? Je moet kiezen. En we mij er dus net op waarom komen. Net op waarom komen. Ik mag al net op Rienstra waarom komen. Precies. Ik vind de boer een nare man. Ja, dat heb ik wel Joop, vaak. ben net Hoe vind je hem dat? Ja, nou volledig 100% eens. nou, Komt-ie. Ja. Kamataru of Amin Sar? Kamataro. Alsjeblieft, kijk. Volmondig. Kami, laat ons juichen. Laat ons juichen. Gert-Jan Verbeek of Kees van Wonderen? Ja, het wordt heel iets pittiger. Gert-Jan Verbeek of Kees van Wonderen? Dit komt toch iets minder... Ik pas. Pas? Maar het één keer passen? Ja. Pas. Maar er komen nog een paar hele vervelende. Advocaat of adviseur? Advocaat, hart en nieren. Advocaat. Foppe of Riemer? Pas Hettelwest. Joop is echt een rotzak, hè? Man. Ik doe wat mijn cliënten vaak zeggen. Ik doe een beroep op mijn zwijgrecht. Dat is niet pas. Nee. En de allerlaatste. Wim of Hans? Hans. Hans! Dat is een makkelijk. Dat weer makkelijk. Hartelijk dank voor die komst hier in de podcast. Nijweekend, dan ben je er weer. Bij een nieuwe podcast. Op Nijweekend. Dag. Wat een vervelende vraag.